En dan de eerste Nederlandse bijdrage op deze 3000 meter. Die moet komen van Marieke Stam. In de binnenbocht gestart tegen Sabine Becker. Voormalig Oost-Duitse, maar sinds enige jaren deel uitmakend van de West-Duitse selectie. Stam gisteren de beste Nederlandse op de 1500 meter. Maar toch niet echt overtuigend. Opening 21-2 voor Marieke Stam. En ik denk dat dat een goede opening is. Marieke was zesde in Oost-Berlijn vorige week op deze afstand. Sabine Becker, haar tegenstander van vandaag, was daar toen tiende. Gelijk opgaand op weg naar de 600 meter. Lichte voorsprong voor de Duitse. 56 rond en 56-1 voor Stam. Afkoersen op de 2200 meter moeten we tot ontdekking komen dat de Nederlandse dames toch nog een hele grote achterstand hebben op de Oost-Duitse. Marieke die per doorkomst van de 1800 meter al 4 seconden achter een Schalling zat. En die in de tijd komt op de tijd van 4.31. En ze krijgt het moeilijk. De tijden liepen hard op. En Becker is reeds gezien. Daar komt de 2200 meter. Marieke Stam. 3.24.6 met een rondetijd van 38.3. Het loopt nu wel heel hard op. Het is al 6 seconden langzamer dan de Schalling. Vorige week was het verschil een kleine 7 seconden aan het eind. Maar we moeten nu vrezen dat het groter zal zijn. Alhoewel de techniek van Marieke er altijd fantastisch mooi uitziet, heeft ze het nu toch ook moeilijk. De arm gaat hangen. De hoek gaat een beetje uit de knieën. Nee, de spirit zit er niet helemaal in. Op weg naar de bel, naar de 2600 meter. Marieke Stam, de voorsprong heeft ze nog steeds, dat wel. Maar dan kijk, een rondetijd van bijna 39, dat is natuurlijk absoluut verkeerd. 4.035 en dan zit je al 7,5 seconden, wat zeg ik, 8,5 seconden achter het schema van Schalling. Wie belast geeft daaraan dat er alles gegeven moet worden. Ja, maar als je niet meer hebt, dan kun je het niet geven ook. Het ligt niet aan de omstandigheden. Het publiek is enthousiast. Ruim 7000 mensen naar schatting die Marieke Stam van harte toejuichen. Maar ja, u ziet het zelf, hier valt weinig meer te juichen. De snit is er helemaal uit. Sabine Becker kan waarachtig nog in de buurt van Marieke Stam komen. En als het een beetje tegen zit, kan hij de ritzegen nog gaan halen. En dat gebeurt inderdaad. Stam wordt op de streep nog geklopt. 4.42.50 voor Becker. 4.42.70.